Vrachtwagens ingeruild voor de binnenvaart. Havens zetten in op duurzaamheid. Het is maandag 2 maart. Dit is Zeeland Nu. Havenbedrijf blij met nieuwe ontwikkeling. Zeeuwen hebben het minst te maken met misdaad. GGD wordt overstelpt met telefoontjes. Dames en heren, goedenavond. De overslag per binnenvaartschip in het havengebied Gent, Terneuzen en Vlissingen is de afgelopen 5 jaar met 15% toegenomen. Havenbedrijf North Seaport is blij met de toename. Vervoer via binnenvaartschepen is een duurzamere keuze dan vervoer met vrachtwagens, vindt het havenbedrijf. Elke vrachtwagen minder op de weg is er 1. Dus dit zien ze graag bij North Seaport. Het havenbedrijf ziet overstappen op binnenvaart als de beste oplossing om files tegen te gaan. Ze gaan daarom bewust op zoek naar klanten die gebruik willen maken van de binnenvaart. We proberen ook zelfs financieel een aantal nieuwe binnenvaartlijnen te ondersteunen. En zo zijn we erin geslaagd van bijvoorbeeld de laatste jaren ook containerlijnen naar Rotterdam en naar Antwerpen uit te bouwen om ook die containers naar die grote havenschepen van de weg te halen. De afgelopen 5 jaar is de overslag in de havens van Gent, Terneuzen en Vlissingen toegenomen met 8 miljoen ton. Van 52,1 naar 60 miljoen ton. Bij op- en overslagbedrijf Kloosterboer in Vlissingen-Oost bijvoorbeeld wordt 90% van de containers op een binnenvaartschip geladen. Eind vorig jaar stapte nog een bedrijf over van vrachtwagen naar binnenvaartschip. De bananen die hier voor die klant binnenkomen gaan nu over het water verder naar Barendrecht. Dat scheelt volgens het bedrijf 60% in uitstoot. Wij promoten het, dus wij zijn heel actief bezig in de regio met alle partijen om de achterlandverbinding met name over het water, maar zelfs spoor, wat voor later en zeker ook in Vlissingen interessant kan zijn, om dat te stimuleren bij partijen en aan te tonen dat het een betrouwbaar product is. Zijn er klanten waar nu gesprekken mee lopen die overwegen om over te stappen? Ja, wij zijn met 1 klant in een vergevorderd gesprek die echt ook aan het kijken is om een switch te maken naar de Vlissingse haven, omdat ze nu alles nog over de weg doen. Maar stel dat iedereen massaal overstapt op vervoer per binnenvaartschip. Ontstaan er dan geen files op het water? In Terneuzen komt er een nieuwe grote sluis. Die is er niet alleen voor de zeevaartschepen, maar ook voor de binnenvaartschepen. En dan zien we ook dat richting Noord-Frankrijk op dit kanaal er ook al een van de grootste binnenvaartsluizen van Europa is in Evergem op het Belgische deel. Dus eigenlijk qua capaciteit kan het water nog heel veel meer binnenschepen aan dan vandaag. We gaan naar Vlissingen-Oost, naar verslaggever Esme Bech. Esme, de binnenvaart is dus in veel gevallen een duurzamere keuze. Het is ook duurder. Dus waarom kiezen bedrijven er dan toch voor? Ja, meestal is het wat prijziger inderdaad, maar North Seaport merkt ook dat klanten andere keuzes maken. Want ja, in de file staan met je vrachtwagen, dat kost natuurlijk ook gewoon geld. Het verschil wordt wel wat kleiner, zegt het havenbedrijf. En daarmee is het niet alleen een duurzame, maar ook een economisch goede keuze. Is het dan dus op termijn zo dat we vrachtwagens gewoon helemaal in de ban kunnen doen? Nee, dat is onmogelijk, want vrachtwagens blijven voor de korte afstanden natuurlijk onmisbaar. Kijken we voor een spoedklus hier in de buurt van een lokale uienboer die zijn uien naar de haven hier wil brengen in Vlissingen. Ja, daar zijn natuurlijk vrachtwagens echt voor nodig. En verder is het ook zo dat vrachtwagens schoner worden. Dus ja, onmisbaar zijn ze zeker nog. Esme Bech, dankjewel. We voelen ons in Zeeland niet alleen veilig, we zijn het ook, blijkt vandaag uit cijfers van het CBS. Maar 1 op de 10 Zeeuwen is vorig jaar slachtoffer geweest van criminaliteit. En daarmee doen we het beste. Er is nog nooit wat ergs gebeurd, dus ik heb geen reden om me onveilig te voelen, denk ik. Als ik ergens loop of zo, dan voel ik me ook veilig, ja. Ik voel me meestal wel een beetje aangekeken vanwege mijn geaardheid. En ik vind Goes op zich wel een leuke stad, maar heel veel mensen die lopen met mes op zak. Stel nou voor, je doet iets verkeerd, kan het niet goed aflopen. Dus daar ben ik soms wel bang voor, maar voor de rest voel ik me altijd wel veilig. Als ik hier rondloop, denk ik niet zo van, er gaat echt iets gebeuren of zo. Dat we ons zo veilig voelen komt ook omdat het er hier allemaal zo netjes uitziet. Weinig kapot straatmeubilair en bekladde muren en ook geen rondhangende jongeren. 1 minpuntje is er wel. 2/3 van de Zeeuwen vindt dat er te veel hondenpoep op straat ligt. Op de provinciale weg bij Overslag is vanmiddag een automobilist omgekomen. De man raakte door nog onbekende oorzaak van de weg en kwam tegen een boom tot stilstand. Het slachtoffer overleed ter plekke.
Een bezoeker van de rechtbank in Middelburg is vanochtend aangehouden door de politie. Het gaat om de broer van de 28-jarige Vlissinger die tijdens de kerstdagen van 2018 werd doodgestoken in de Kasteelstraat in Vlissingen. De man wordt verdacht van het bedreigen van een van de verdachten in de zaak en haar advocaat. Het onderzoek in de zaak over de steekpartij is afgerond, maar door volle zittingsschema's en beperkte beschikbaarheid van betrokken partijen is een inhoudelijke behandeling nog niet in zicht. De hoofdverdachte, die ten tijde van de steekpartij 17 jaar was, zit inmiddels al 14 maanden in voorarrest. En de GGD Zeeland wordt overstelpt met onrustige mensen die vragen hebben over het coronavirus. Alleen al vanmorgen belden 65 mensen naar de gezondheidsdienst. Volgens de GGD bellen vooral mensen die wat klachten hebben en zich afvragen of ze zijn besmet en wel naar hun werk of naar school mogen. Op de website rivm.nl staat alle actuele informatie over het virus. Bob Ross, de beroemde tv-schilder met zijn soort van afro-kapsel, zwoele stem en aparte stijl van schilderen. Hij lijkt weer helemaal terug van weg geweest. De schilder zelf is inmiddels overleden, maar zijn televisieprogramma The Joy of Painting wordt weer herhaald. En ook in Zeeland kan iedereen leren schilderen als Bob Ross. Zelfs onze verslaggever Erik Holm. Welcome back. I'm certainly glad you could join us today. Thought today we'd just do a painting. It's a lot of fun. Keurig zo. En we beginnen met kruislinkse bewegingen op het canvas ongeveer tot de helft de verf aan te brengen. Het zal slecht te zien zijn. Kruislinks? Gewoon kruislinks. In principe 1997 was op Euro 7 was Bob Ross uitzendingen. En mijn vader en moeder waren pas verhuisd naar een appartementje. En daar hadden ze kabel. En wij hadden nog alleen de antenne. En ik ging daar eens kijken. Hey, leuk. Kan ik ook. Zoals iedereen bijna zegt van, dat kan ik ook, want het lijkt zo gemakkelijk. En ja, ik ben begonnen. Dat was mijn eerste kennismaking met Bob Ross. Dus ik ben gaan schilderen. En zo ben ik er in principe in gerold. Dus in 1998 heb ik 3 keer een week op cursus geweest. En toen mocht ik mijn eigen CRI noemen en les gaan geven. Je legt hem neer, je gaat naar beneden en... Oké. En we maken een waterval. Kijk, normaal gesproken traditionele schilders die maken een wolkje. Eerst een luchtje, laten drogen, dan het wolkje. Dat heeft een hele lange tijd nodig. En dit systeem is van, je pakt je canvas, het is blanco, je begint. En je maakt in 1 keer af, alles over elkaar heen. En we houden ook wat donkere plekken erin. Iets harder met je penseel op het palet drukken. Bob zou zeggen voor de konijntje, of voor de eekhoorntjes en andere gevogelte en critters. Sinds een aantal jaar is er op Amerika Twitch, een programma op de computer. En die heeft dus alle afleveringen die er ooit geweest zijn, hebben ze die uitgezonden. Het is een heel bedrijf. Bob Ross, dat is, nou ja, miljarden wil ik niet zeggen, maar toch vele miljoenen dollars worden daarin verdiend. Waar ik van verf tot mokken kan kopen? Ja, van alles. Je kunt de gekste gadgets krijgen. Mokken die verkleuren, noem maar op. Poppetjes, bubbleheads noemen ze die dingen. Die hebben ze allemaal. Ze hebben er pasta van, ze hebben er een marshmallow, iets van, taart, van alles hebben ze nu. Hij is klaar! Ja. Ik heb een schilderij gemaakt. Een Bob Ross schilderij. Nou, dit is het eindresultaat. Ik ben hier in ieder geval al heel erg blij mee. Dankjewel. Alsjeblieft, graag gedaan. Hij komt boven de schouw komt hij te hangen, denk ik. Salar Azimi, een flamboyante zakenman, de miljonair uit Aardenburg, wordt graag gezien in zijn dure auto's of bij zijn kasteel. Maar lange tijd ontbrak er nog 1 ding op zijn lijstje, een voetbalclub. Nou, sinds 1,5 jaar is hij voorzitter van Belgische Patro IJsde uit Maasmechelen. Bij die club zijn ze maar wat blij met de Zeeuws-Vlaming. Hij heeft de club gered, hij heeft de club gered van de ondergang. Tuurlijk is hij voor ons de held, dat is normaal, dat is logisch. Als hij er niet was geweest, was er vandaag misschien geen wedstrijd geweest. En hij is in dit geval Salar Azimi uit Aardenburg. Hij is nu 1,5 jaar de baas in Maasmechelen. Of zoals hij zelf graag zegt, de president. Een hele goede middag. Lang probeerde Azimi binnen te komen bij verschillende clubs in het profvoetbal. Maar uiteindelijk vond hij in Patro IJsde een club die hij kon kopen.
Het klinkt veel sexier om president van een club te zijn dan het in het echt is. Het is hard werken, vooral achter de schermen, veel vuile werk doen, vuile werk opruimen, noem maar op. Ook erfenis van mijn voorganger. We hebben hier meer dan miljoenen aan rotzooi moeten opruimen afgelopen jaar. Goedenavond, welkom. Alles goed met u? Goed, dank u. Leuk dat u er bent. Goedenavond. Meneer de voorzitter, alles goed? Goedendag, welkom. Patro IJsde beleefde de hoogtijdagen in de tijd dat de Belgisch-Limburgse mijnen nog open waren. Met het dichtgaan van de mijnschachten zakte de club ook steeds verder weg. Met Azimi aan het roer wil Patro IJsde terug naar het profvoetbal. Dat betekent om de 2 jaar promoveren met een spelingsjaar tussen. Nou, wat is gebeurd? Ik heb gelijk eerste jaar gepromoveerd. Ik loop nu voor op schema eigenlijk. Dus ik heb nu in theorie 3 jaar om te kunnen promoveren nog eens een keer. Maar goed, daar wordt, zoals ik zeg, heel hard gewerkt om de doelen te bereiken. Waarom past hij bij Patro IJsde? Wij komen van heel diep. Hè. Ik denk dat Salar ook een club heeft overgenomen die heel zwaar in de schulden zat. En waar hij toch al voor een groot deel heeft weggewerkt samen met een team. En dat is bewonderenswaardig, hè? Dat je dat durft aangaan. En ondertussen worden de laatste mosselen uit de pan gepakt bij het VIP-diner. En staat de wedstrijd tegen La Louvière op het punt van beginnen. Wat maakt hem anders dan andere voorzitters die jij hebt meegemaakt? Ja, hij is meer gedreven. Hij zet zich ook altijd, hij is 24 uur per dag bezig met Patro. En ja, je kunt geen slecht woord over hem zeggen. En die gedrevenheid zie je ook tijdens de wedstrijd. Als het goed gaat, maar ook bij tegenslag. Scheids, rode kaart van trainer was niet nodig geweest. Hè? Kom aan, hè. In de tweede helft ziet Azimi met zijn gast Gérard de Nooijer naast hem dat zijn Patro IJsde de beste kansen krijgt om de wedstrijd te winnen. Maar de stugge ploeg uit Wallonië weet stand te houden. Ja, die gaan wisselen hoor. Nog een tijd te rekken. Hier zo, hij moet deze kant spelen. Hier! Ik ben van winnaarsmentaliteit. Dus als ik niet heb gewonnen, dan ben ik echt pissed af, zeg maar. Wij verdienen 3 punten hier, hebben we niet gehad. Hè. Jongens, dankjewel voor je komst. Dankjewel. Hè. Het wordt 1-1 en de club zakt op dit moment uit de top 4. En daar moet het wel in terechtkomen, wil het meedoen aan de na-competitie voor promotie. Kom op jongens, kop omhoog. De langdurige regen heeft voor een natte toestand gezorgd in Zeeland. Veel wind was er overigens niet en de maximumtemperatuur lag rond de 8 graden. Morgen dan is er af en toe zon, maar vooral 's middags kan er dan weer wat regen vallen of een enkele hagelbui. Straks op Omroep Zeeland ons evenement van de week en daarin gaat het natuurlijk in deze tijd van het jaar over de straw. Straks veel meer mooie plaatjes, gevolgd door het uitgebreide weerbericht met Jules Gernaert. En ik wens u alvast een hele fijne maandagavond.